Drukte van belang bij stadsboerderij De Molkerij. Enkele honderden mensen kwamen kijken naar het koeiendansen. En daarvoor was speciaal een stuk weiland afgezet om de auto te kunnen parkeren. De 170 Holsteiner koeien van stadsboerderij De Molkerij hebben hun eerste stapjes na lange tijd weer buiten gezet. Ze binnen 2 jaar bezig in Boetenwest. Maar wij zitten hier met sledswetter. Dat is net, dat staat stil. We terug de kei ziek worden door dat wetter. Maar nu hebben we een heel buizensysteem online en drinkbakken. We door de kei wetter drinken uit ons eigen bron. Wij melken het al in. Wij verkeerpen ook het vlees van de kei in deze boerderijwinkel. En op verschillende ooradressen is het vlees van u te krijgen. En op die manier willen wij de mensen ook wat meer zien laten hoe het vlees bij komt. Hoe komt het toch dat kei als een skof binnenstien dat ze daarna zo doenserig binnen? Het kan wezen dat het lucht in één keer is of dat het de zachte ondergroen is. Dat ze in één keer zich vrij vielen. Zo'n eerste stapje valt niet altijd mee. De meeste koeien waren dolblij hun eerste stapjes weer in het grasland mogen hebben gezet. Na afloop was iedereen van de aanwezigen enthousiast over de dansende koeien. Een hepro de keiwinder en dat leek heel mooi. Leuk, dansende koeien. Hartstikke mooi. Verrassend dichtbij. RTV NOS.